het is sowieso leuk om te vertellen dat er natuurlijk een groot verschil is tussen een espresso, wat in het Italiaans eigenlijk snel betekent. Dus een espresso, maar een espresso je altijd tussen de 20 en 30 seconden zetten wordt. En dan hebben we het over het contact van water met koffie. En slow koffie, bij filterkoffie ik bij je het. Dat duurt het vaak een 2,5 tot 3 minuten. En wij je heel andere smaken krijgen. En wat vaak vergist het bij de meesten is dat een espresso puur de aroma's binnen die vrijkomen bij het zetten van koffie. En een filterkoffie die is vol langer met het water in contact. Waardoor ik meer olie en vetten krijgen en dus ik meer cafeïnes. Ja, dus maar een espresso is toch een hartstikke sterk bakje koffie? Ja, maar dat heeft puur de smaken. Dus de eerste smaken die vrijkomen, daar vergis mensen zich vaak mee. Want het binnen puur de smaken die testen we in je lichaam. En dat binnen dus net de cafeïnes. Dus worst wekker bloeien, dan kun je net een filterkoffie drinken. Dan espresso. Serieus? Ja. Dat is nieuwsgierig. Ja. Dat wist ik net. Nee.